Alright. So, nu zijn we in 1922. Okay? Hey, kan je was iemand die vertellen? Hij dacht ik hoor klooi met die alle jongens. Mijn dochter is nog veel te jong om te spazieren. Hey, ik wil geen trouble. Ik zie Willy Friesen. En ik doe de wereld rondreizen om met mensen te vertellen van mijn boek wat ik schrijven doe. Ik zie bloos nieuwsgierig. Ik wil die wat vragen. Dat alles? Dat is alles. 3500, 3500, 3500, 3005. Hey, so darf ich hier nicht, okay? Da abpassen. 3800, zweimal. Verkauft! Und ist er früh hier. 3800. 17, Dankeschön. För de måste ju mira också med här. In de tweede vraag. Wat is een ding wat je niet gelijk te doen en waarom? Dat is zin und houden. En dan mag ik immer zweimal de werk doen. Ich kann verstehen. Ja. Nummer 2. Ich gleich nicht so täuschen für meine Familie, wegen es dort nie nicht gut ist, ein Filter mit wird so schmecken. Nummer 3. Ik leg niet best niks te doen. Want dan denk je aan alle mensen wat du niks te doen hebben. Dan mag ik best denken, wanneer ik een dag ook wel oud zijn en ik wel niks te doen hebben. Ihr Pape. Ihr Pape. Ihr Pape. Ik wil schmuck zijn. Dat sie echt, Luisa. Lisa. Nicht Lisa, Luisa. Als ik zo oud wirst du, dan weer een bloos noemen zoals On, Zoon en Johan. Wanneer je bij je schmien alle worden gaan, dan word je verstoond gaan. Van waar kwamen de eerste Knorrische Mennonieten? Johnny. Van Seminole? Nee. Luisa. Von El Paso. Heute. Ich komme von Durango. Ah, Durango is in Mexico. Durango is Mexico.